De deltawerken zorgen ervoor dat de Zeeuwen zich weer veilig kunnen voelen. Tientallen dammen en dijken hebben het water bedwongen en tot rust gebracht. Maar wat betekent dat voor al die planten en dieren die in het water leven? Heeft de natuur zich kunnen aanpassen? Dit is water van het Goesemeer, dit is Grevelingenmeer en dat is de Oosterschelde. Hier hebben we het Veersemeer, daar gaan we straks bemonsteren. We beginnen even met een nulwaarde. Daar pakken we gewoon kraanwater voor. En daar zit altijd wel een klein beetje zout in natuurlijk, maar dat zal nooit veel zijn. 0,9. Ja, Oké. Nou, dat is in ieder geval onze referentiewaarde. Dan zijn we natuurlijk benieuwd wat het Veersemeer doet. Jij mag een voorspelling wagen. Wat denk je? Rond de 28 gram. Rond de 28. En wat zegt dat? Het is een hoge zoutconcentratie. Ja, dit is duidelijk geen brak water meer. Dit mogen we gewoon zoutwater noemen. En waarom wil je dat weten? Omdat zout enorm veel invloed heeft op de natuurwarmte. Het is hier zouter aan het worden. Voorheen was dit afgesloten en nagenoeg zoet. En nu bijna nagenoeg gelijk aan het water van de Oosterschelde. De reden waarom het hier zo sterk varieert is eigenlijk in eerste instantie de afsluiting. Het was gewoon zoutwater, Noordzeewater wat hier instroomde, rond de 32 gram. Na de afsluiting had je alleen nog maar zoetwater vanuit de polders wat hier naartoe werd geleid. En langzaam verzoette het hier. De zoutconcentratie ging omlaag, maar het water ging dood daardoor. Het water stonk. Toen hebben ze besloten om in de Zandkreekdam dat doorlaatmiddel te bouwen, zodat er weer Oosterscheldewater instroomt met hoogwater en het water ook weer wegstroomt met laagwater. En dat heeft zijn invloed ook op de natuur weer. De brakwatersoorten die we hier hebben gehad, die zijn weer verdwenen omdat het nu weer zout geworden is. En willen we nu nog brakwatersoorten zien, zeegras is daar een voorbeeld van, maar een brakwaterkokkel of een brakwatergrondeltje, ja, dan moeten we op zoek gaan naar het brakke water. Ja, hier mogen we er eentje neerplanten. Ja, kijk, want dit is de rand van het zeegrasveld tot waar ze mogen rooien. Maar dit is zeegras? Dat is zeegras, ja. Deze sprietjes? Ja, een heel klein plantje en het is net wat kleiner dan het gras wat bij iedereen in zijn tuin staat. Alleen dit soort gras is aangepast aan zoutwateromstandigheden. Je ziet het er niet aan af, hè? Nee. Echt bijzonder is het niet om te zien. Ja, daar denken biologen anders over. Want het is een beschermde soort in Nederland. En vandaar dus dat die mannen daar bezig zijn om dat plakje voor plakje van de bodem af te schrapen. Inderdaad, ja. En dat wordt dan daar in die bakken gelegd? Ja, klopt. En dan gaat het op transport naar een andere locatie waar we het weer neerzetten. Wat een enorme operatie. Ja, enorm. Maar wat zal dat een geld kosten ook? Ja, maar ja. Waarom doen we dit? Het zeegrasveld zit vol leven. Nou, nu zie ik het even niet. Maar... Nee, maar als je kijkt hier, er zitten slakjes op te grazen. Dus ten eerste, het is al een voedselbron. Het heeft ook een kraamkamerfunctie, wat wil zeggen dat vissen de eitjes op af kunnen zetten. En dat kleine visjes, kleine kreeftachtigen erin kunnen schuilen tegen prooidieren. Maar hoe komt het nou dat het zo slecht gaat met dat plantje? Ja, daar zijn we nog niet helemaal over uit. Maar we hebben sterk het vermoeden dat het komt nadat de Oosterscheldekering is gekomen. Dat heeft voor het hele systeem wat veranderingen teweeggebracht. Eén daarvan is een verhoogde zoutgehalte van het water. De getijstroming is geremd, waardoor het allemaal wat minder stroomt. Waardoor sommige sedimentprocessen juist in het nadeel van het plantje zijn gaan werken. En sedimentprocessen, dat is het slib wat wordt aangevoerd en vastgehouden? Ja, wat we nu zien is dat slikken en platen aan het afkalven zijn. Wat eigenlijk betekent dat alles aan het verzakken is. En dat zand in de geulen verdwijnt en niet meer terug op de platen komt. Goed, zullen we naar de plek gaan waar het wordt aangeplant? Ja, dat is goed. En waar is dat? Bij Krabbedijken, voor op de slikken. Oké.
Nou, we hebben een kwartier gelopen om hier te komen. Ja. Waarom zo ver uit de kust? Zo ver uit de kust? Ja, hier groeide vroeger zeegas eigenlijk in heel dit gebied. Ja. Alleen speciaal op deze plek zijn we gaan zitten omdat hier het water even lang weg is als dat het terugkomt. Oké. Dus ga je verderop zitten dan wordt het te droog voor het zeegas. Dan ligt het te lang zonder water. Nu zie ik dat hier allemaal schelpen zijn neergelegd. Hè? Ja. Is dat zodat het wat steviger ligt? Of wat ja, het zorgt ook voor een stukje stevigheid. Maar het voornaamste doel van die schelp is dat we de watpieren buiten houden. Die zitten hier. Kijk. En wat is er voor vervelends aan die watpieren? Eigenlijk niks, maar ze zitten hier met te veel. Ja. En wat die watpieren doen, die halen zand naar binnen. Die eten daar al het lekkers vanaf en dat poepen ze weer bovenop. Waardoor je zand eigenlijk continu in beweging is. En een zeegas die houdt gewoon van stabiel zand. Mm-hmm. En dit zorgt gewoon voor instabiliteit. Dus wat we met die schelpenlaag doen is proberen deze beesten op een natuurlijke mogelijke manier buiten te houden. Zodat het zeegas beter de kans krijgt om hier aan te slaan. Ja, nou ja, dus jullie zijn al 5 jaar bezig volgens mij met het transplanteren van zeegras. Ja, klopt, ja. Gaat het een beetje lukken? Ja en nee. Er zijn percelen waar het eerst wel heeft gegroeid, maar in de loop der tijd is verdwenen. Ja, want de omstandigheden, kijk, die dammen die blijven daar natuurlijk wel liggen. Ja, dat klopt. De zoetwaterinvloed is hier weg. Dus je zou ergens ook kunnen denken dat het plantje ook gewoon minder goed kan groeien in de Oosterschelde tegenwoordig. Ja, maar jullie geven het niet op? Ik zeker niet. Het is eigenlijk een beetje tuinieren hier, hè, op de Oosterschelde. Ja, zo kun je het wel zien, ja. Ja, je bent een soort hovenier. Ik ben hovenier. Je bent hovenier? Ja. Dus je bent nu graszoden aan het leggen in het water? Ja. En is het heel anders? Dat is heel anders dan een graszode in het tuintje. Hier heb je grote zoden van 1,5 meter bij 75 centimeter. En in een tuintje heb je maar rolletjes van 1 meter lang. Ja. En 1,5 meter breed. Dus is dat zwaarder werken hier? Ja. En uitkijken wanneer dat weer hoog water is. Hè? Binnen een uur is het weer hoog water. Ja, nou, zou je die voor je werk houden? Dan zitten ze erin, hoor. Oké, we zijn al op 2 verschillende plekken geweest. Nou moeten we hier uitwijken naar dit suffe binnenmeertje om brakwatersoorten te vinden. Het Goesemeer. Dit is een van de toegankelijke laatste stukjes brakwater in Zeeland. Ja. Wat we vroeger heel veel hadden is bijna niets meer van over. Maar we zien nu al hier de brakwatersoorten liggen. En dat is? Nou, dat schelpje wat daar ligt, dat is een brakwaterkokkel. Een typische soort die we dus niet in de Oosterschelde tegen zullen komen of Grevelingen. Maar wel in het brakke water. En wat gaan we nog meer zien, denk je? Nou, als we geluk hebben, dan gaan we een van de meest gevaarlijke zeedieren van Zeeland zien. Hier? Ja. Wat dan? Hier komt het kruiskwalletje voor. Het kruiskwalletje is een heel klein kwalletje, ter grootte van een 50 eurocent muntstuk. Prachtig kwalletje, heeft ook een hele leuke eigenschap om iets te vangen. Dan stijgt hij in het water en dan valt hij als een parapluutje naar beneden. Prachtig mooi beestje, maar als je er doorgestoken wordt, heb je kans dat je een dag of 2 behoorlijk ziek kunt zijn. En dat zeg je nu terwijl wij gaan duiken hier in dit water? Ja, maar als jij overal afblijft, dan is er niks aan de hand. Ik heb geen handschoenen bij me. Nee, kom maar goed. Wat hebben we gezien? Wat hebben wij gezien? Nou, dit was echt de meest typische brakwatersoort die we zijn tegengekomen. Hij heet ook brakwaterkokkel. Mm-hmm. Maar verder hebben we volgens mij niet echt veel gezien, hè? Nee, we hebben wat brakwatergrondeltjes gezien. Ja. Ook daar zit brakwater in zijn naam. Ja. De bleke piekjespons. Maar voor de rest, ja, het is een afgesloten watertje. De dynamiek van de delta, die zien we hier niet in terug. Dat stromende water, de invloed van de rivieren, dat zien we hier niet. Dus ja, de soortenrijkdom is een beetje beperkt. Maar betekent dat dan dat die brakwatersoorten gaan verdwijnen?
Nou, er is in ieder geval niet veel meer van over. We hebben nog wat afgesloten brakwatertjes. Zoals hier het Goesemeer, de Schelphoek, het dijkwater. Maar die staan niet meer onder invloed van de rivieren. En dat heeft ook een hele grote invloed op de visstand. Er zijn een aantal vissen die juist voor hun voortplanting, voor hun overleving eigenlijk afhankelijk zijn van die vrije doorgang van zout naar brak naar zoet. En dat is niet alleen de zalm, die kent iedereen wel, maar ook soorten als bijvoorbeeld de vint en de elft, die hebben die vrije doorgang nodig. En omdat die vrije doorgang er bijna niet meer is, hebben die soorten het heel erg moeilijk. En daar gaan we in de volgende aflevering verder over praten. Zegt die kruiskwal, waar was hij nou? Ja, je hebt geluk gehad. Ja. Je hebt echt geluk Hij was gehad. het niet, hè? Nee, het is een zomersoort. Misschien dat het water toch nog net niet warm genoeg is. Dit is wel het gebied waar we ze tegenwoordig nog kunnen zien. Een paar jaar geleden heb ik hier fantastisch mooie foto's van kunnen maken. Maar je hebt geluk gehad.